10 mei 1940 vielen de Duitsers ons land binnen. 5 dagen later gaf Nederland zich over, met uitzondering van 1 provincie. Want in Zeeland vochten ze door. Met vandaag de strijd om Zuid-Beveland en de slag om Kapelle. Op 16 mei 1940 zijn de Nederlandse troepen in Zeeland zo goed als verslagen. En de verdediging wordt dan vooral gevoerd door de Fransen. Die dag vindt er hier in Zuid-Beveland de zogenaamde Franse slag plaats. Met als dieptepunt de dramatische en bloedige strijd in en om Kapelle. Maar het begint die ochtend hier bij het kanaal door Zuid-Beveland. De Franse slag begon die ochtend hier aan het kanaal. Ze hadden zich met ongeveer 3000 man achter het kanaal, dus achter het water, opgesteld om zo de Duitsers tegen te houden of minimaal 3 tot 4 dagen te vertragen. De Vlakenbrug die u daar verderop ziet, die was door de Fransen opgeblazen met explosieven. En de postbrug hier, die was opengedraaid om zo de Duitsers tegen te houden. Hier bij het kanaal kwam het die ochtend voor het eerst tot een treffen tussen de Fransen en de Duitsers in Zeeland. En al snel werd duidelijk dat de Duitsers over veel meer slagkracht beschikten. Hoewel ze ongeveer evenveel troepen hadden, overrompelden ze de Fransen met hun artillerie en bommenwerpers. En aan het einde van de ochtend wisten de Duitsers 2 bruggenhoofden te slaan door met rubberbootjes van de andere kant over te varen naar deze kant van het kanaal. En toen kwam het aan deze kant van het water tot man gevechten, vooral hier aan de postweg die van hier naar Kapelle loopt. Een klein monumentje herinnert nu aan de heftige strijd die hier op dat moment begon. Langzaam, maar doelgericht trokken de Duitsers richting Kapelle. De Fransen hadden zich verschuild in de tuinen en in de boomgaarden rondom Kapelle. En vooral in die boomgaarden begon een gruwelijk kat-en-muisspel tussen moedige Fransen en doorgewinterde SS-soldaten. De Duitsers gingen opnieuw de 1-op-1 gevechten niet uit de weg en wisten de Fransen terug te dringen met hun pistoolmitrailleurs en handgranaten tot aan het dorpskern. De strijd die zich hier in Kapelle afspeelde is misschien wel een van de heftigste geweest in de meidagen in Zeeland. Hier in het dorp kwam het tot hevige straatgevechten. En vooral hier rond de kerk werd zwaar gevochten. Maar ook hier moesten de Fransen uiteindelijk het onderspit delven. De gevechten in het centrum van Kapelle waren vreselijk. Tientallen Fransen vonden hier, ook rond de kerk, de dood. Govert van der Kuil uit Kapelle was destijds 18 jaar. Hij had het dorp die ochtend met zijn ouders verlaten in verband met de strijd, maar kwam de volgende ochtend terug. De kerk die was beschadigd, op een grote beschadiging, maar ook het gemeentehuis, dat was zeer beschadigd. Mijn vader en moeder zijn toen doorgereden naar huis en ik ben blijven werken, want dat werd gevraagd, want er was natuurlijk geweldig veel te doen. Want wat er toen gebeurde, op die 17e mei, toen de Duitsers al waren doorgetrokken, is heel bijzonder. Het lag hier bezaaid met Franse slachtoffers. Alleen hier al rondom de kerk lagen er diverse gesneuvelde Franse militairen. En toen zijn de inwoners van Kapelle de gesneuvelde Fransen gaan verzamelen en hebben ze veelal op fietskarren die overgebracht naar de begraafplaats hier een eindje verderop. Ook Govert van der Kuil ging die middag naar de begraafplaats van Kapelle. En toen ik daar kwam, toen kwam er ook al iemand naar me toe
En die zegt, kijk Govert, jij moet de soldaten die nu nog op het gras liggen, die moet jij eigenlijk de waardevolle dingen, die moet je eruit halen. Hier heb je zakjes, hier heb je touwtjes, hier heb je labels. En zodoende heb ik toen de rest van de middag tot 's avonds heb ik dat moeten doen. Er waren een portefeuille, er waren ringen, papieren ook. En ja, de nummers van de soldaten die eigenlijk gesneuveld waren. Kortom, alles wat van waardevol is, ja, dat moest ik ook eruit halen. Als je daar goed over nadenkt. En daar lagen die Fransen dan. En die waren gesneuveld, op welke wijze dan ook. Ja, daar ga je later meer over denken dan dat je op die tijd ermee bezig bent. De spullen van de soldaten werden naar de nabestaanden teruggestuurd. De Franse slachtoffers werden aan de rand van de algemene begraafplaats van Capelle door de inwoners begraven. In 1950 kreeg dit ereveld een officiële Franse status. En werden hier ook andere Franse slachtoffers, die tijdens de Tweede Wereldoorlog op Nederlands grondgebied om het leven kwamen, begraven. Waaronder ook koloniale eenheden die voor de Fransen vochten. De la part du conseil municipal de la commune de Capelle, je vous souhaite à vous tous la bienvenue au cimetière militaire ici à Capelle. Sinds 1950 vindt hier een jaarlijkse herdenking plaats, in aanwezigheid van Franse hoogwaardigheidsbekleders. Dit is een van de meest bijzondere verhalen uit de geschiedenis van de gemeente Capelle. De strijd die hier op 16 mei gevoerd is en de respectvolle manier waarop de inwoners van Capelle omgegaan zijn met de Franse slachtoffers die hier gesneuveld zijn. Ja, dat is bijzonder. Ja, dat is bijzonder. En zo heeft Capelle sinds die tijd ook een speciale band met Frankrijk. De jaarlijkse herdenking op het Franse ereveld en ook in die week, de week van Toujours Capelle, waarin we de herinneringen hoog proberen te houden. Deze week wordt afgesloten met een speciale wandeltocht, de Franse Slagmars. En sinds 2012 hebben we hier in Capelle een museum wat zich vooral richt op de Franse inzet in de meidagen van 1940. Deze Peugeot 202 uit 1939 is een onderdeel van onze collectie. En hoewel we erg trots zijn op dit museum, zijn we druk bezig met de realisatie van een nieuw museum aan de overkant van de weg naast het Franse ereveld. Dat vergt enorm veel arbeid en we hopen in 2026 de deuren te openen. Uiteindelijk vallen er op 16 mei 1940 in de Franse slag zo'n 80 Franse doden. Aan de Duitse kant zijn dat er 13. Aan het eind van de middag trekken de Fransen zich dan terug op Walcheren en kunnen de Duitsers Zuid-Beveland innemen. Maar de volgende dag treffen Franse en Duitse troepen elkaar opnieuw in de strijd om de Sloedam. En dat ziet u in de volgende aflevering.